een silhouet met zeer brede schouders presenteert hij een lang silhouet met extreem smalle schouders. Maison Martin Margiela staat voor artistiek doorgedachte collecties met een voorliefde voor deconstructie, hergebruik van materialen en geschiedenis. Een van zijn opmerkelijke creaties is de tabilaas. Hij stelt het hele modesysteem en haar obsessie met nieuwzucht in vraag. Margiela heeft een unieke manier van communiceren. Hij spreekt alleen in naam van het huis, het team achter het label, en maakt zelf nooit een publiek optreden. Hij blijft een mysterie. Zijn ontwerpen herken je aan het iconische blanco katoenen label, dat met 4 witte stiksels met de hand in het kledingstuk genaaid wordt. Marina J. start na studies vanaf 1986 haar eigen label Mali. Haar collecties weerspiegelen een Japanse eenvoud met een rough edge. De commerciële structuur van modecollecties en Marina J. zijn echter geen goede match en in 1989 neemt ze afscheid van de modewereld. 10 jaar later gaat ze aan de slag als ontwerpster voor Lena Lena, een Belgisch merk dat zich richt op volslanke vrouwen. Vanaf 2000 geeft ze les in het kunstonderwijs. De Antwerpse ontwerpers openen ook eigen winkels. Deze plekken zorgen voor een architecturale totaalervaring van hun label. Het succes van de Antwerpse ontwerpers inspireert een nieuwe generatie modestudenten. Het geeft de toekomstige ontwerpers de moed om de sprong te wagen. Met Raf Simons staat de tweede generatie van Belgische ontwerpers. Hij is industrieel ontwerper van opleiding, maar is gefascineerd door de terrein-vaakshow van Martin Margiela. Linda Loppa, de toenmalige directeur van de modeafdeling, moedigt hem aan om in de modewereld te stappen. In 1995 start hij zijn eigen label en 2 jaar later volgt een eerste défilé in Parijs. Raf Simons' werk verwijst naar verschillende jeugdculturen, kunst en muziek. Hij introduceert smallere mannensilhouetten in klassieke stoffen die een radicale vernieuwing zijn in de mannenmode. Raf Simons gaat een jarenlange samenwerking aan met stylist Olivier Rizzo en fotograaf Willy van der Perre, die zijn beeldtaal mee vormgeven. Hij werkt regelmatig samen met kunstenaars zoals mixed media artist Peter de Potter, grafisch kunstenaar Peter Saville of multidisciplinair kunstenaar Sterling Ruby. De samenwerking met Ruby culmineert in een volledig gemeenschappelijk gecreëerde collectie voor herfst-winter 2014. Maar ook achter de schermen van de grote modehuizen blijven Belgische creatieven hoge ogen gooien. Zoals make-up artist Peter Philips als creatief directeur van Chanel Make-up en vervolgens Dior Make-up. In het kielzog van Raf Simons manifesteren zich tal van nieuwe ontwerpers. In vergelijking met de eerste generatie Belgen worden de carrières van de tweede generatie pijlsnel gelanceerd op het internationale modetoneel. De meeste van hen presenteren hun collecties al snel met défilés in Parijs, onder de grote persaandacht. Op jonge leeftijd combineerden deze ontwerpers